Joet is het Nationale Boetenlesdag. En dus worden lessen net in het klaslokaal, maar boeten doorjong. We zijn nu ons rekke vaardigheden aan het oefenen in de praktijk. Wij willen graag weten wat als hier de vlag, de omtrek daarvan is, of de oppervlakte. En we binnen ons 4 gooien en dan proberen we de meters bij elkaar op te tellen. Nou, en zo hebben we ons tafels omdwan bij een bankje van de tafels zo'n 8 en 9. En dan hopen we dat we de tafels heel goed onthouden, maar het gooien en het vangen en dat kunnen we even lekker boeten door. Wij binnen de omtrek en de oppervlakte om het berekenen. Nou, het is oors als oors. Nou, dan is het een beetje gezond. Dan is gewoon boeten. Vind ik wel leuk. We zijn eigenlijk bezig dus met een buitenlesdag. We zijn aan het lezen. Ze zijn aan het race lezen. De ben met dobbelen. En dan moet ze draven naar het papier. En dan moet ze wutjes zo snel mogelijk lezen. En ze moeten ook controleren daarin. Ja, ik krijg de spultje dienen. En dan gaat een papier en daar staat noem eens om en dan gaat een dobbelsteen. En dan gooi je hem bijvoorbeeld eerst. En dan staat er bijvoorbeeld een nummer op en dan is het nummer 2 en dan staat er wutjes. En dan mag die lezen en dan ben die oren weg en dan kun je altijd zo verder gaan. Boeten is altijd goed. En we binnen alle dagen wel boeten. Maar het is meer dan de dingen van die theorie uit de klas in de praktijk wie je meidje kist. En dat is eigenlijk een soort check op die vaardigheden. En dat is juist zo leuk. En zeker als het wat minder mistig is, nou dan kist dat even heel mooi bezien al leer. En in een lokaal is toch wel wat beperkt. Voor de rest van de dag staan er al je activiteiten op het programma. En de band binnen enthousiast. We zijn van plan om Joet nog Engels boeten te gaan doen. Ze gaan nog rekening boeten doen. En we gaan de familie nog lekker in de tuin de appelbeem tekenen in de tuin. Dus dat is, ze hebben er al erg veel zin in. Dat vind ik wel leuker dan dat je de hele dag bent zit op een houten stoel. Nou, dan best boeten en dan als het meer vrije lucht en zo. En binnen dan zit gewoon de hele dag en zo. Nou, dat is spultjes dus boeten en dat is dan steeds heen en weer rennen kisten. En dat vind ik gewoon wel lekker. Ze zijn voort enthousiast. Wie van de moment voort kleer. En er staat voort een grote smile op hun gezicht. Dus ik weet eigenlijk wel zeker dat dit weer een geslaagde dag wordt.